Dit is de podcast van Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Jullie bij mij een bijzondere gast onder de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ze draait al heel lang mee in de Frieske theaterverhoord. Ze is jongster, actrice, schreeuwster, producent. Danser, kijk ik wel zeggen. En ze is een beetje onder het drom komen. Ted Roosendaal, mooi dat ze er best. En wat er voort een bij is, en daar mag nog geen nog wennen, collega. Ja. Welkom. Ja, dankjewel. Ik viel me hier nou heel tussen. Ja, maar wat is de locatie is West toen nou zien we een programmamakers. Ja, dus is dat mijn plak. Ja, ik neem het eens even over. Want presenteert het programma Open Uit. Together met Roelof Lauwsma. Ja. Daar komen we straks wel even tot te spreken. Mooi dat is de best. Hoe is het bij jou? Hartstikke goed. Goed. Drok? Nou, ik doe het net. Drok wil ik het net hebben, maar ik heb van alles weer bij de een. Ja, want ik ga hier wat volgen. Ik ga wat inlezen. En ik denk, ja, dat is best mij van alles wel dwaande. Waaronder hier het werk bij Omroep Friesland. Maar ik ben bij mij een theatervoorstelling. Ja. In welke fase van die vaststelling zit? Nou, we beginnen 4 december met de repetities, dus dat is al heel snel. Wow. Dus het komt nou al een keer eindelijk bij elkaar. Want als een theatervoorstelling makkest... Ja, ik ben echt al... Ik denk oorlierlien al begonnen met de eerste stappen. Hè? Met het, de verkoop van de theaters, de foto's, meidje, het verhaal. Want ik schreeuw het ook. Dus het is ooit begonnen natuurlijk bij het idee van een verhaal. En nou oorlier letter... beginnen we dan eindelijk met de repetities. Dus dat is een moment waar ik wel naar uitzocht. Straks oerdevoorstellingen en de inhoud van het heet Alleenig Anna. En die rol is een producerende rol en een scheppende rol. Hè? Ja, dus, creatief producent. Ja, Nee, dus we dat dan. geen acteursrol. Ik ben net op het toneel te zien, nee. Had dat nog hoe waar? Nee, net een moment. Nee? Nee, want toen ik het betocht, weet ik nog in een periode, dat is dus sinds maar oorlier 2 Ierlien, toen wie ik nog net Safir, dat ik, op dat moment dacht ik eigenlijk nog, ik kom nooit weer op een toneel. Dus dat wie net onder orde, omdat ik dat fysiek gewoon net onkoor. Maar ik merk wel dat ik heel graag een verhaal vertellen wil, hoe het is om te leven met niet aangeboren hersenletsel en vooral het deel overprikkeling. Maar dat koe ik dus zelf fysiek net, omdat het mythebod op prikkel is zo. Maar tegelijk wie het is het zo'n onderwerp waar ik zo volle jaren en dagen mij dwanderwest had, dat ik echt net dat, nou zoek het wel kennen, want ik ben dus Safir opknapt in die 2 tijd. Maar ik zoek het net speel je volle, omdat het zo om mijn eigen pine gaat. Omdat joen aan joen, zeg maar te vertellen, dat spruts me persoonlijk net zo aan. Nee. Dat lokken me net op. Nee, nou ja, het kan haast therapeutisch ik wijzen soms. Maar dat haast dus net dingen. Nee, het schreeuwen eroer en het ontwikkelen ervan wol. Maar het echt spelen, dat ontstier dus gewoon omdat ik het fysiek net koer. Dus misschien verhoort dat in de toekomst echt wel weer. Hè? Dat merk ik wel sinds nooit. Want je weet er net hoe dingen erin. Maar van nou ben ik echt heel blij dat ik dat oorlette mij. Ja, een paar dingen duidelijk meidje. Het stuk, daar geven we straks nog wel een nog aan. We spelen terug Niek Heeg, Wiebo Smits. Om het even, en Romke Gabe Draaier, die speelt een hoen. Die is poppenspeler. Ja, dat we aan al je. Ja, ik zeg net meer. Nee, maar al je maar alles. Het is een vrij programma. En door refereerst aan eigenlijk een ongemak was gewoon haast hier een vriend van de meesten die het mist hebben. De betaallijk vallen, hersenletsel operom. Peer hier echt wel letterlijk in de kelder misschien wel leeft en beleeft. En dat best eigenlijk op de paard waarom, door dit soort dingen ik net. Maar dat dacht ik wel, het is wel weer volle bak. Schreeuwen van een stuk, het produceren, het onsturen.
Het maakt Ja. voort net voor een dalers, maar waar we voort in de heugste versnelling? Of? Ja, het begint wel weer vormen om te nemen. Zelfs bij op en uit. Redactiewerk en alle satires, dat wan. En het toneelstuk schreeuwen, produceren. Ik schreeuw nog weer een oortoneelstuk in opdracht. En ik studeer ook nog. Ik doe een studie als cranio-sacraaltherapie. Dus er is wel weer... Het is wel weer ouderwets tijd die het mij van alles en nog wat wand is. Dus dat is blijkbaar toch, als mijn lichaam het oorkent, dan doe ik dat dus ook. Dankzij de therapie, we staan les in je aangist dus. Ja, cranio-sacraaltherapie had me ontzettend geholpen. Even, wat is dat voor soort Nou, therapie? cranio is holle en sacraal is staartbeen. Hè? Dus we behandelen eigenlijk alles tussen de holle en het staartbeen. Maar dat gaat eigenlijk ook door het hele lief tot aan het jenta. Dus wat we doen is het bindweefsel als het ware behandelen. Er kunnen al hier obstakels, obstructies inkomen door het leven. Van ongemakken tot emotionele blokkades. En mijn cranio-sacraaltherapie is eigenlijk maar hele zachte onraking die blokkades opheffen. Oké. Maar goed, daar mag je wel voor studeren. Daar was een heel soort van studeren. Ja, je moet wel weten wat je doet. als het Ja, ware. daar zit ik een hele medische achtergrond achter. Dus ik verdiep je me in het menselijk lichaam en alles wat in mij te krijgen had. Ja. Dus het straalt er ouderwets vol energie uit, maar ik zeg maar, een uitsturing van op en uit. Of er is een schreeuwen west. Kost je dat zoveel energie, dat je er nog weer van bijkomen mast? Of best op een level, dus denk nou, ik ga een lekker programma draaien en ik geef van mij nog even een blok om of zo. Ja, dat verbaast me dus zelf enorm. Want ik had dat zo inbouwd, herstelt hij. Als ik iets doe, dan ben ik daarna eigenlijk bijna ziek. Hè? Dat wie altijd zo. Ja. Dus dat gier van ziek wezen, heel zwier over als ik iets die even een bakje koffie met iemand drinken, bijvoorbeeld een kwartier, dan moest ik daar echt een hele week van herstellen. En dan werd ik echt ziek van de overprikkeling. Dus zeker als ik er dan 20 minuten van maak, dan werd echt helemaal kermis in mijn lief. Zo was dat eigenlijk zien. Maar na al die jaren is dat steeds minder worden. En nu ben ik denk ik bijna zo vier. Dat als ik zou op een uur, dat is een heel intensief programma, Dat is niet niks. Nee, dat hier totaal net kind. En dan doe ik het de rest van de dag wel rustig om. Maar ik ben er net meer ziek van. Nee. Ik ben gewoon een beetje waardig. Misschien ben oormeesting wel even waardig. Ja, daar kun je ook heel bang voor worden. Van, Ja. Ik ben ook fit en ik doe Ja. het programma af en toe best met die vaststelling Ja. bezig. Maar ik weet al, daarna ben ik echt naar de kloppen, om het zo maar eens even te Ja, maar zeggen. dan hier en dan kun- krijg ik een soort angst Ja, ontwikkelen. maar dat is ik bijna net te dwan. Hè? Nee. Ik leid wel eens al meesken uit. Dat is elke keer als weer iets onderneemt, als het in die niet aangeboren hersenletsel, maar die overprikkeling is, toen wist ik, als ik niks dwan bleef, dan ging ik net vooruit. Dus op bed lezen bleef te wachten tot het ooit eens een keer oergeet, dan gaat het dus net oer. Dus dat is heel heftig. Dus toen moest, ondanks dat het wist, ik zei altijd maar zo, doe je eerst piek op eten en toen wist dat er hoe de datum is. Dus toen wist als ik het opiet, ik was ziek. Ja. Nou, eet dan elke keer die piek maar weer eens op. Ja. Doe lees hem leven steen. Ja. Maar toen wist dat ik het net doe, werd ik net beter. Nee. Dus dat is een ongelofelijke strijd die ik, maar alle mensen die het zei, mensen die het long covid hebben bijvoorbeeld, of een whiplash of al die dingen die mij dat brein te krijgen had, dat is gewoon een ongelofelijke opgave, want dat is een hele strijd om daar weer bovenop te komen. Nou ja, ik heb voorstel een soort stemje in Holland van .net. Ja, maar dat is logisch. Ja. Want waar gaat die Pino aan? Ja. Een systeem van de mees is erop gericht om bij Pino wij te blijven. Maar dat waren de dwarsbondel zien hoe die zelf waren. Ja, en een onnatuurlijke opdracht. Ja. Want die systeem jouwt aan gevaar dus niet doen. En dan was dus alles in die site, ik doe het net. En dus kijk, als het ware een soort ruzie in Holland hast, denk ik, of net? Dat is in gevecht best met die eigen. Nou, ik denk net dat het een gevecht is. Ik denk meer dat de wil om te leven bij mensen heel groot is. Dus toen worst ik werd het wol kennen. Dus dan dorst het. Ja. Ondanks als wist dat het zwier is. Maar ja, goed, het had me wel geholpen. En in mij zit toch een soort moed en veerkracht. Die een soort aangeboren DNA is. Waar ik maar weg gelok mag gaan. Ja. Ja, Nou, dus- wat ik al zei, dus straalt er in ieder geval een product energie uit. Dus mooi dat het er web is. Ja. Rustig aan, Nou, bolnet. Nee. nee, ik kan heel goed doseren. Ja. Dat is echt wel zo. Nou, als je denkt je ja, het om, ja. ja, dat klinkt nou Ja. volle beter. Dat ik denk, nou, rust. Ik al door ik wel voor al die dingen. En viel ik me wel eens even gehaast. Op het moment dat ik me gehaast viel, dan weet ik echt. Dan had ik juist even een stapje rustiger te maken. Werd ik vroeger, als ik me gehaast viel, nog sneller keer zo, weet ik nou. Dan is het tijd om even weer Even tot 10 Bakje tellen, koffie. mevrouw Roosendaal. even op een bank zitten met de hoen roepen. 10, 9, ja, zoiets. Ja. Mooi nog. We begonnen mij over kracht sprutsen trouwens.
met een nummer van Sia. Vreeg al mijn gasten om muziek te zoeken. En dit kwam eigenlijk vrij gauw bij de boppen. Waarom Sia? Ja, ik vind dat gewoon, dat is van mij zulke expressieve, emotionele muziek. Dus als ik dat luister, dan ging ik daar zelf eigenlijk altijd helemaal in mij. Ja. Dus ik in mijn herstel altijd nog wel broekt, hè. Dus in een wenkamer dat lichaam weer in beweging zin te krijgen. Dan wie zie je bijvoorbeeld zijn plaat, dit weer een plaat die ik daar wel verbroekte. Ja. Om dan mij te bewegen in die heftigheid van Sia. Chandelier of chandelier of chandelier. Ik weet niet hoe het zelf uitspreekt in ieder geval. Dat is wat we draaien. Ik bedoel, danserspress. Want begon het bij jou met dansen of net? Ja, mijn eerste beroep wie danseres. Ja. En daar best ik heel fier in kwamen. Ja. Ja, Nederlands kampioen jazzballet in de hoogste lijn, individueel, of hoe dat ik maar heette. Is daar nog wat van oor? Zoekt het nog kennen? Nou, Of soms toch heel wat weekendlang weer trainen matten en nou, ik ben zeker toch natuurlijk mijn ziek geweest. En is de vitaliteit, de spierkracht is heel erg uit het lichaam verdoen. ja, Als het heel veel lijst. kijk, soms broek ik mijn lichaam en dansen Ja. kan wel. Ja. Maar dat is net meer was die is destijds, denk ik. Oh. Nee, ik ga wel naar de sportskwallen, dus het liefst wel weer sterker worden. Maar de expressie die ik vind in douchen is net meer richt op het aan oren chillitten. Maar het is nog wel steeds, als er bijvoorbeeld lezen lukte er iets belangrijks van mij wat slagen. En dan maakt er even muziek aan, dan maak ik er even op dansje. Dus dat is er nog altijd. Want dan maak ik het even, of had ik heel verdrietig. Dus als er emoties binnen die het even in beweging komen willen in mezelf, dan is dansje nog altijd mijn vorm. Heel lichamelijk dus. Ja. We beginnen terug bij Op een Paard. Gurbe Douwstra. Ja, Ja, Gurbe. ja, dat is mijn maat. Dat is ook een beetje Ik een hou van redenleiding die in je man. leven huis. Ja, Gurbe, dat is gewoon zo'n leven man. En daar heb ik een prachtige muziektheatervoorstelling. Hebben we heerlijk mee op tour geweest. Dat weer de Breakbare Circle, he, van de Broken Circle Breakdown. Ja. Hebben we een prachtige tijd gehad. Echt muziektheater, hè? Muziektheater, ontzettend genoten van die prachtige muziek. En Gurbe had ik een programma maken een aantal jaren. En dat heette Te Plak, dus ziet het nummer ook in. En dit nummer Op een Paard gaat heel erg, ja, heel simpel, mij waar op een paard was. En dat jouwt voor mij zo'n vriendskippelijk gevoel wat ik van Gurbe viel. Dus dat komt mooi samen in dit nummer. Al leidt de sneeuw een meter heest in de blommen op het ruut. Doch de winterbonnen om de bezut maakt het mij net uit. Er is niet op mij nog keren ken, ik zeg altijd trouw. Dit is van alles in een vrouw, wat ik het liefste doe. Dit is van alles in een vrouw, wat ik het liefste doe. Op een paard, de gitaren in de koffer. Op een paard, mij de holle vol muziek. Op een paard, maakt het mij net uit bij hinnen. Ik reed om mij een futje vinden. Want als ik maar spelen ken, viel ik bij Riek. Op een Paard, Gurbe Douwstra. We draaien het omdat mijn gast en mijn onkamp van Joert. Ted Roosendaal, actrice, danseres, zangeres, ach, bij van alles douane, producent. Het is een lang listje, is het daar gewoon. Het wordt steeds langer, had ik het idee. Ja, nee, precies. Ja. Nou, dat is het niet. Van alles leert wat. Ja. En nou ja, Gurbe wil heel bewust even keersen. Ja. Die moesten we even draaien. Ja. Bijzondere baan. Is het een soort vreugskip? Ja. Want ja, hè, toch wel. Ja, zeker, ja. Ik een man die heel wat stiepen had in de periode dat het minder mee die. Ja, Gurbe wie gewoon in die bleun. We zitten midden in de tour van de Breakbare Circle. Zo'n wereldtour en het weer hier, groot feest. Nou ja, toen voelde ik er natuurlijk bij wij. Ja. Maar Gurbe wie in die bleun kom. Dus die kwam om een zoveel tijd weer even een bakje koffie drinken. Even inchecken. Heel voorzichtig en rustig. Wie er gewoon van mij. Ja. En het is soms voor mensen heel moeilijk. Hoe hou je contact met iemand die ziek is. Maar Gurbe die dat gewoon op een hele noffelijke manier. Dus dat had die baan eigenlijk alleen nog maar verdiepen. Ja. Wanneer ben je Gurbe Tjenkamer eigenlijk? Want Ik weet het eigenlijk nee, niet dat eens zeker. meer. Nee, dat dacht ik. Er zijn van die momenten dat je soms denkt van, hé, hoe lang kennen we elkaar Ja. al? En op welke manier? Ik zal het hem eens vragen. Ik weet het eigenlijk niet Omdat ik me niet eens meer. ik besef tijdens dit interview, dat draait ik alweer een hele tijd mij. Ja. En natuurlijk voor u. Ja, ik zit steeds theaterwereld, maar ik zei, dat best aan begonnen als danseres. Ja. Hè? Ja. Wanneer begon je te denken, ik wil wat meer dan dansje?
Zie je dat dan al voor jongens of Ja, wel? want ik kom wel echt uit een toneelfamilie. Hè? Mijn mem die regisseert het altijd en mijn heid die speelt toneel en mijn mem ook. Dus ik ging altijd mee naar het Ieperloftspel in Burgum. Dus ik denk dat ik 8 jaar hier wie toen hier kwam mijn eerste hoofdrol in het Ieperloftspel in Burgum. Welke voorstelling wie dan? Andorra. Nou ja, in ieder geval. Ik speel een baarblind, dat weet ik nog precies. En, Maar daarvoor squallen... ja, ik die altijd bij, zeg maar, dan hier we op squalles aan uitvoering, één keer per jaar. En ik die in alle toneelstukjes mij. Dus ik, en ik hier van iedereen in de kleren ek nog eens uitzocht en mijn naam. Dus ik hier het smoor er ook op zijn jongen. Dus maar toen al dus? ja, dus ik denk dat het nooit alleen nog Donsje West had, maar daar had gewoon een hele periode de nadruk op lijn. He, tot ik denk, maar ja, ik denk dat ik... Ja, ik weet het eigenlijk niet precies meer. Maar het jongenkamer ik al vrij snel bij. Dus toen ik 24 was, toen ervoer ik eigenlijk dat ik dacht... Ja, als dansrestje is het altijd op een achtergrond. He, dan dans ik wel van Jan Smit en weet ik het van alles en nog wat. Maar dan zie je altijd op een achtergrond. Dacht ik, nou, dat vind ik wel een mooi plakje daarvan. Dus toen dacht ik, ik weet nog dat ik toen ik 24 was, stapte ik uit al mijn doensprojecten. Omdat ik dacht, als ik dat dwam bleef, dan meid ik die stap net. Dus ik ben altijd wel een rigoureus type geweest. Dus, En ambitieus dus? Ambitieus. Dus toen ik 24 was, stapte ik uit alle doensprojecten. En dacht ik, nou, ik moet alleen nog taal lezen op meer allround. Hè? Dus en toen ben ik begonnen met mijn allereerste one-woman show. Dat wie... Ted Roosendaal, Marlene Dietrich. Maar eigenlijk, ik ga eigenlijk nooit iets echt alleenig dieren. Want dat weer heel... Mijn Marius de Boer. Ja. Die ben ik toen zien kwam in een stik van Buur. Die hier de muziek en ik de does. En dat weer een enorme klik. En en Marius die vregen toen zijn we samen. Dus wat dwan. Dus toen ben we samen... Nou ja, begon te ziekje wel eens. Die interesses, mine. En zo ben we eigenlijk... te jaren toen ooit op Marlene Dietrich kwam. Dus, Ja, en dat wie ik positief, maar wel heel verrast hoe. Want Marlene Dietrich, dat is nogal een dame. ja. En ik ben een famke. Ja, nou ja, het contrast weer heel boeiend. Ja. Maar ik kan me wel voorstellen, van, dat is zelf wel eens toch eens van oeh. Nee, want daar ben ik te jong voor. Ja, heel mooi. En ik hoe zei ze dat, onbezuist. Waarom toen dat verhaal kees? Wat? Nou, ik weet nog dat Marius me want ik hoor helemaal Marlene Dietrich net eerst. Die liet een opname. Hij zei, ik denk wel eens om Marlene Dietrich had ik net die show. Puur karakter, uiterlijk, van alles. Type en die theatraliteit. Uitstraling, en toen zei ik zei, nou, geen idee, ik ga in de zin. En dan zitten we altijd together mooi aan een windje bij hun thuis, bij Stientje. En dan zitten we dat al hier. En dacht ik, nou, deze vrouw, dat voel ik gewoon een soort... het wie voor mij bijna een sprookjesfiguur. Ik ben in het dagelijks leven ken ik best wel onzeker en verlegen wezen. En toen ik nog jonger wie dat nog sterker. En ik dacht, ja, maar als ik zo'n vrouw wezen kind, dan viel ik me volle sterker. Ik denk dat ik, als ik erop waarom show, dat wel een functie hier op die manier. Ja. En Marius die zegt dat ik helemaal voor hem. Dus dat stimuleerde ik. En zo hebben we het zeer nauw er toen bij vregen. En hele mooie herinneringen aan die tijd. Want ja, we zijn Marius kwijt, hè? Ja, helaas lukt het niet meer. Nee. Best wel scoort. Tenminste, dat Ja. heb ik het zelf heel goed ervaren. Ik kom hem ook op een andere manier. Maar Ja, doe koos hem ook vrij goed, denk ik. nou ja, te jong. En, Ja, en een heel soort plotseling, hè? ja, eigenlijk best wel. Hè? Ja, Dus, vond ik, heel wat verschrokken. ja, letterlijk schrokken. Ja. Ja, dat is, Ja. dat, En verdrietig, gek, hè? Ja. Ik mis hem. ja. Ja. Zo'n creatieve jongen en een aardig mens ik nog. Ja. En, Ja. best een begrip wat verder dan alleen de muziek verhaalt. Wat dat Ja. allemaal, hè? Dus, Ja, maar hele mooie herinneringen. We hebben prachtige jongen gehad met de repetities. En denk ik, ja. Dus dat is, denk ik, kunst en muziek. Zo viel ik het. Ik had dat nooit alleen nog beleefd. Dat wie altijd mij de meesten. Hè? Zoals Gurb op mijn paardkamer is, Marius ook. En dat ben altijd soort hartconnecties. Omdat muziek... Nou ja, dat wist zelf. Dat komt uit het hart. Ja. Dat komt net uit de holle. Dus die verbindingen die sterlijst die binnen soms heel diepgaand. En hele stevige pilaar, die snijdt die hakkist. Hè? Zo, Ja, maar, zeker. Qua creativiteit, qua muzikaliteit, kan ze gurben. Ja. Dat zit als een hoes, hè? Ja, Het is wel een beetje jongeleunen, ja, zeker. Toen ik zo'n jong famke weer, daar leerde ik ontzettend volle van. En ik ben een spoens. Ja. Ik ben een heel nieuwsgierig mens. Kom maar. Ja, dus ik oordeel voor het veriepen. Dus ik denk dat oorzaam van hun dan ook weer leuk is. Hè? Nou ben ik zelf ook al wat ouder, 40. En dat ik dan een jong iemand zie die er begeisterd van is, dan word ik daar ook enthousiast van. Skurs nou, of hast intussen al skrunnen. Ik bedoel, je zit al hast bij de repetities, hè, met dat nice stuk vandaag. Maar toen al, het vertellen van een verhaal.
dat is een vak op zichzelf. Had je dat zelf geleerd? Ja, ik denk dat ik Want dus... maar is een gurben bij muziekjongens. Maar ben geen scriptschrijvers, Nee. heb ik het idee. Nee. Marlene Dietrich weer een verhaal. Met een begin en een eind. En wij haast dat wij hellen. Ja, ik denk dat ik in de basis, als ik zie naar waar ik ben... Is het verhalen vertellen? Ja, ik neem mezelf een verhalendeler, tjewurig. Omdat het net alleen nog het vertellen van het verhaal is... maar soms ook juist orenmeesken. Zoals als ik een toneelstuk als alleen nog aan schreeuw... dan meid ik het verhaal, laat ik het een oor weer spelen. Dus ik hoef het net zelf per se te vertellen. Hè, als zijnde, en dat is ik zelfs bij Op en Uit. Dat ben ik al je kwatte verhaal die het meesten komen vertellen. Dus uiteindelijk zorg ik mezelf als een verhalendeler. Dat is denk ik de basis van wat ik ben. Dus zowel of het nou doens, jongen, muziek... of al mijn uitingsvormen haar in de basis altijd het verhaal. En die schreeuwt op intuïtie nog steeds? Of hast u daar... ik een soort mentor in hoorn of les in hoorn? Of... Ik vind het altijd heel bijzonder dat als ik naar mijn levensjoch kom... er altijd op het moment dat ik ergens klaar van ben... komt er weer een mentor. Dat is heel... Ja, alles is timing, roep ik altijd. Maar dat is een ding wat timing is. Hè? Wat ik net zelf per se in de hand heb... maar omdat er dan een bepaald lookje in je qua interesse... of iets west hinderlutse wist... dan komt er echt weer iemand op die paard... of mijn paard dan, die het me weer... een stapje verder helpt. Hè? Dus bijvoorbeeld nou zit ik weer midden in een schreeuwproject... van de Friese amateurverenigingen vanuit Iepen Doek. En daar is Bouke Aldenhoff bijvoorbeeld bij belutsen. En Bouke die helpt me weer de verdiepingsziekje in het schreeuwen van een script. Nou, dat vind ik dan weer een geweldige mentor. Dat ik denk, wat ben ik blij dat die man nou op dit stuit in mijn leven weer op mijn paard komt. Want toen ik 24 wie dat net een mentor die daarbij paste. Dus het liep het correct als... Dus komt er in elke fase van die leven weer iemand del die weer even een stukje aan de hand neemt. Nou, en steeds een stukje beter worden. En... Ja, ontwikkelen. Maar steeds een stukje breder. En dan kun je weer een nieuwe titel straks achter die naam schreeuwen. Dat is al eindig lange lijst. Maar dat vind ik het mooie van het leven. Dat de zoveel smaken. Ja, dat is... Daarom ben ik zo blij dat ik weer libje ken. En de cultuurwereld is daarin voor jou de perfecte wereld? De creatievelingen, de grillige actrices, acteurs, de muzikanten. Het is wel wat een apart volk natuurlijk. Ja, want ik doe natuurlijk een studie craniosacraaltherapie. En dan zit ik tussen de therapeuten. Ik denk dat dat toch een oorwereld zit. Ja, of ben ik dat te bevooroordeeld? Nee, dat is zo. Want ik dacht, nou maak ik me wel rustig houden. Want therapeuten ben al je wel overwogen mensen. Hele wijze mensen. En ik klapper van alles. Ja, kedeng. Maar dat hoeft net. Nee. Want oorlogkist, ik weer, neemt die zelf mij. En binnen een therapeutensetting ben ik nog steeds... Ik wil een artistiek type, maar dat hindert natuurlijk niks. Dus... de muzikanten, de acteurs, de regisseurs... Ik gevoelsmeesken. Dat is ook bij al die gevoelsmeesken soms wel wat grillig, maar dat vind denk ik wel leuk, heb ik het idee, of niet? Nou, ik hoor eigenlijk wel van alle soorten meesken. En bij acteurs zitten weer... acteurs ben weer oors als schreeuwers. En muzikanten ben weer heel oors als acteurs. Ja, dat is wel weer. Dat is echt weer. Ja. Wat ik altijd heerlijk vond toen ik nog in een band zit. Ik vroeger natuurlijk die en mij diep triest en zo. Dan wist echt zo'n circusfamilie mij elkaar op een paard. Dan ging ik wel eens wat roeg en met drank. In een busje en een kraat bier en vies hem op en tappen. Ja, maar dat wie ik heb die dat ik dat heel gezellig en leuk vond. Dat is dus uiteindelijk... Ja, acteurs hebben weer een hele oren. Dat is soms wat serieuzer of zo. Of wat intellectueler misschien. En dat had ik weer zijn charme. Dus ja, ik denk dat ik gewoon van alles van wat meestal wel hoor. Maar de cultuurverraad is natuurlijk wel een verraad op zich. Maar zoals B.N. Beelker is de voorzitter van mijn stichting. Die zei altijd, je moet het draadje een beetje kennen. Ja. Nou, zij is het, hè. Ja. Daar had er sa gelijk in. Dat is weer. Pieter Wilkens. Ja. Mentor, vriend, muzikale link, weet ik veel. Ja, ik ben gek op Pieters muziek. Ja. En zijn teksten en hoe het brengt. En ik vind het echt gewoon een hele aimabele man. Fijne man. Ja. En echt iemand die... zo viel ik dat dan. Wie mij die man koesteren in het Friese landschap. Zo viel ik dat. Nee, ik ben het met die eens. Een muzikant. Op nog steeds heeg niveau. Ja. Tot daarom geef ik draaien. Namens mijn gast, Joert, Pieter Wilkens en Libben. Het komt eruit dat het Leonard Cohen project. Hij zei, het is een mighty liggen. Het is een jefte en een waai. Dook is het vjochtje, dook is het vrij.
Het is een dag wat dochter mij. Breng het leven, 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 leven waarom in mij. Breng het leven, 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 leven waarom in mij. Laat mij dan opnieuw beginnen hart. Zwaar je ervoor dat ik nog stier. Ik wil een blier en suiver lid. Ik wil een ziel zonder bedeer. Breng het leven, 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 leven. Het bloed indrukwekkend. Pieter Wilkes, met het nummer Libben, Libben, Libben. Dit wie dan wel van het Leonard Cohen project. En we horen een cover. Maar de man zit op, vind ik, ja, eenzame hoogte toch, in muziek minnend Friesland, of is het net? Nou ja, als ik dit nummer luister, dan ga ik toevallig deze naam. Maar ik ken nog wat zien nemen die diepe indruk op mij. Zijn stem, zijn intonatie, zijn... Ja, en die de keer op keer weer luisteren kennen, die het weer rijtje. En dat vind ik om Pieter gewoon, die man had gewoon een ontzettende kracht erin. Ja. Weet je, ik vind dat we als Friesland, ik wil die mensen wel wat meer... optillen mij. Wat er net een Pieter Wilkesplein Ja, komen, Pieter Wilkesplein, zeker. Lonen. Ja, echt weer. Ja, meer ere van die mensen. We hebben fantastische. Net alleen de Pieter Overs, maar nou ik oren. Ja, u Anneke Douwma, neem ze maar op. Roel Slofstra. Ja, we hebben een fantastische muzikale traditie hier natuurlijk. Ja. En ook een theatertraditie. Vind je daar een onderdeel van? De Ieper Loftspullen, we hebben prachtige acteurs voortgebracht in deze provincie. Ja, ik vind het wel. Eigenzinnige theaterbureaus, zeg. Ik bedoel, je zit wel best wat cultuur in. Ja, dat is volgens mij net een provincie in Nederland die het zo van het theater is als Friesland. We doen dat nog open uit, maar daarvoor denk ik dat er ook wel zicht op hier is. Maar ik ben nog elke week verbaasd wat je al gewoon net gebeurt in deze provincie. Ja, we zijn heel erg van het theater. Echt heel mooi in uw eigen Frieske taal. Maar zelf doen, zelf creëren. Ja, dat is echt bijzonder. Dat haast niet in andere provincies. Nee, nou net op deze manier. Nee, echt net. Nee. Ben je er bewust van dat daar een onderdeel van is? Dat is een onderdeel van het hele... Ja, dat viel ik wel op momenten dat me kort treft. Hè? Dus als er eens iets is, als er iets... Prins Bernhard Cultuurprijs Utrecht wordt... of zodat ik daar toevallig eens een keer ben. Of als ik hier zit en ik zie naar al die posters... of als ik mij op een uur alle mensen tref... dan denk ik, oh ja, ik ken echt heel veel mensen. En daar merk je wel dat is toch wat lange meier is. En dat wie ik bijzonder... Ik ben er dus echt hier in Utrecht... maar nu kom ik weer waarom. En dat is er gewoon al hier nog. Ja. En dat is nog steeds een ware bad. Dus ik wil nog steeds mij Iep en Eermen ontvangen. Vind je die thuis dus? Ja, zeker. Ja. Hast je ooit overwagen uit de provincie te gaan en de wereld in? Ja, dat had je helemaal showballet en dat soort dingen. Ja, maar ik ga in Londen wennen en in Zaandam en in Haarlem. Ik ga echt wel een periode gaan dat ik dat vierde, dat ik even moet naar Friesland was. Ja, maar dat wie even? Ja, 4 hier of zo. Ja, nou ja, maar met mijn begin van, hast je ooit dacht van mooi geweest? Ik verliet Friesland definitief. Nee. Ik weet dat als hij in Londen zit, maar dat weet ik een beetje van, ik wil dus even ergens oceaan. Ja, misschien ik wie wel echt verliefd op Londen. En toen dacht ik nog een keer net weer waarom naar Friesland, maar... Dat bedoel ik. Dat had jij wel eens hoor? Jawel. Maar op een gegeven moment kwam die trek gewoon weer heel sterk. Ik weet nog dat ik op vakantie was met mijn vriend Ruud op Bali. En ik zwom in de zee. En ik kwam weer waarom. Ik zei, ik ga naar huis. Nou, zei hij, wij zijn hier nog 5 dagen. Waarom wil jij naar huis? Ik zei, nee, ik bedoel, ik verlaat Haarlem. Ik ga weer terug naar Friesland. Ik ga weer naar huis. Hij dacht, oh god. Want ja, hij kwam daarbij natuurlijk, uit die regio. Dus dat in hier is wie dat ik helemaal sterk... Ik maak weer waarom. Ik weet niet wat het is met Friesland. Dat is een Londen. Ik hier in Londen had hij het gevoel bij dat het tijdelijk weer. Ja, klopt wel, ja. Maar ja. Noem de volgende bloeien of zo. Ja, ik ben heel sterk verbonden op Friesland toch. En dat bleun extra merk ik. Ik al wie ik uit Friesland ik wie heel vaak weer waarom. Dus op een of andere manier pas ik hier heel erg. Is het toch echt mijn groenwerk, mijn thuisviel.
En de taal en de meesken en heel erg verbonden aan Friesland. Ja, dat dus ik had echt wel ergens oors bezocht. Ja, nee, ja. Maar het weer altijd stukjes, hè? En dan, Per jaar. En dan uiteindelijk... Dus ik had nou nog wel eens hoor, als we zeggen, nou, ik vertrek, heb je een kasteel in Frankrijk? Dan zeg ik, ja, leuk, maar nee, hier wil ik ben Oos. Ja, nou, van het weekend. Dus, Maar dat gevoel had ik altijd. We waren in New York dit jaar en dan denk ik heb best een ier in New York wenje. Lijkt het meer, of een ier in Parijs. ja, vermakkers die wel. Of een ier, ik ken overal wel een ier wenje. Ja. Ook ten maar weer een hoes mij. Ja. Dat is denk ik wat Friesland van me is. Precies, ja. Grappig. Ja. Ja. Ja, best nog in Friesland, maar was ik nooit mijn producties het loon nog eens terug of net? Geen idee. Nee, Dat nee. is maar correct hoe het rint. Wat dat betreft ben ik misschien minder ambitieus als dat die val me ook aan. Want bij Mata Hari had dat wel. Ja, dat vind ik hartstikke leuk. Alleen alle de orenwerk toen ik speelde hier, wie in de theater zo enthousiast dat ze zei, nou meidje, weer wat nice en kom maar weg. Ja. Hè, dus heel die Die stap was met Mata Hari ook niet. ja, en dat leid ik helemaal iepen. Als dat er net tussen kwam weer die val, dan wie ik gewoon met troggie. Dus dan hier ik nou misschien al bij de tweede productie door de Nederlandse theaters reizigen. Maar het leven rint soms oors. Dat is bij mij oorsrong. En ik viel nou echt net meer die. Ja, dat is heel apart is dat dan. Maar ik had het idee dat ik ontdekt had dat het gelok net zit in die ambitieuze doel om dingen te beheljen. Daar zit voor mij het gelok net meer in. Nee. Dat zit hem volle meer in een beetje senang wezen en een beetje de dingen van die op je paard komen, wat een beetje zo automatisch wat stroomt. Ja. Dus altijd automatisch zo stroomt en het komt nog weer eens voorbij, waar weet. Dus maar dit geen hek om de provincie. nee, maar er zit geen drive of druk achter bij mij. Nee. Oh, lekker. Liek het mij dat. Vrienden die het altijd Ja. in de overdrive ziet. Ja, dat is wel bevrijdend. Ja. Ik ken het leven nog volle meer komma litten zodat het komt. Nou, ja. Als het vol hoort. Ja, vast Ja, wel. zeker. Ja. En als we toch in Friesland halen, komen we natuurlijk uit bij Anneke Dauma. Ja, dat is zo'n bijzondere vrouw. Gurbe, Pieter, Anneke. En Anneke had me altijd leerd, daar ga ik echt van haar opstutsen, altijd in gevoel volgen. En altijd als ik bij haar kom met een bakje koffie, ze weet me altijd weer even, dat er al die en het daar, wie het gevoel bleven. Dit gevoel bleef. Nou, dan kunnen we mooi een nummer van Anneke Dauma ik draaien. Het Zwolkerslied. Glas en net van stiel. Mijn grut sprak en mijn lied verdriet. Do jest de tranen in mijn lied. Do kist mijn hetslag en mijn zin. Als ik terug lege stritten ren. Do kist mijn denken en gevoel. In die eenzaamheid bestou mijn doel. Alle zwalkers komen hier eens thuis. Alle nachten gaan voorbij. Ik verdwaal soms in de grote vrood. Maar ik ben op weinig dij. Anneke Dauma, ongelooflijk. Wat een zangeres. Zwolkerslied. En ja, ik vond dat piekenvel, hè? Ja. Anneke is een echte jongeres. Ja. Ja. Beetje die Sjong Beppe, maar ik zou wat zeggen. Nou ja, dat gevoel heb ik altijd bij Anneke. Als ik naar haar luister, maar ook als ik even bij haar ben, het is altijd een en al warmte. En het is gewoon heel fijn dat je in je leven mensen gaat die iets van je houden. Dat is fijn. En een echte artiest met een levensverhaal. En Ja. het alle kanten op. En Ja. maar een soort retreat door deze provincie heen. Ja, De helft van Heerenveen en Cambuur takkelijk wijzen. Weet je wel. Dat is toch fantastisch. bijzonder. Ja, dat is bijzonder. Ja. Ja, prachtig verhaal. Anneke Dauma. Goed, aan nog een muziekstuk te gaan. U kent Tommy Gas van jou. Je kijkt in Skekel. Had Ted Roosendaal is hier oorscoach van haar verhaal. En dat verhaal gaat via de omroep op en uit het programma presenteren. En richting weer een nieuwe vaststelling. Dit is toen het begin eigenlijk van de repetities. Alleen nog Anna. What's the story? Wat gaat het verhaal eigenlijk over?
Ja, alleen Hanna gaat over Anna. Een vrouw die mij een ijzersterk lief en een hart vol leefde van al hier businesswaardig, die het wat mankeren. Maar dan krijgt ze een herseninfarct en is ze dan niet meer in steed. Dus alle beesten maken voort. En ze griept haar vingertoppen aan het leven vers, want het leven is heel erg verloren. Ze kan net naar een normaal, dat je iets hoe komt, dan ga je naar zo'n, bijvoorbeeld naar Beetse Zwerg, weet je, weer revalideren. Maar ze had tot zien hier afzonderen van meesken leeft. Dus dat slag het haar net om weer onder de meesken. Dus ze bleef thuis. Maar ja, dat ken ik net. Ze kan het net helemaal alleen nog doen. Dus haar veearts Klaas, die vindt haar ek. Nadat ze de broer te gaan had. En die denkt, die zit zelf in huwelijksproblemen. Dus die denkt, dit is voor mij een mooi onderduikadres. Dan ga ik haar wel verzwargen. Dus hij helpt haar met haar revalidatie. En haar hoen, er is één hoen die kan bij haar blijven, dat is Jacobus. En Jacobus en Klaas stiepje haar eigenlijk in die hele drege tijd om te revalideren. Maar er ontsteert echt het in een oor dat je zo dicht bij elkaar binnen. En Anna en Klaas kennen elkaar al heel lang vanuit een muzikantenverliezen. Ze gaan samen in een band zitten. Dus muziek speelt in de voorstelling een belangrijke rol voor Anna haar verwerking, revalidatie. Maar ook in die connectie tussen die twee meisjes. Dus ja, hoe verhindert dat verder al? Ja, dat is ook wel weer een verhaal wat gaat uiteindelijk over leefde en hoop. Want wat ik als doel heb met deze voorstelling, het is natuurlijk mezelf elkaar. Het gaat nou gelukkig weer heel goed, maar in de tijd dat ik het opzette, gaat het helemaal nog niet zo goed. Dus ik ken ook heel goed het leven van iemand, mij de gevolgen van niet aangeboren hersenletsel. En ik ben echt zinkaam dat er in onze samenleving net zoveel ruimte voor is. Want we hebben een samenleving met een heel soort prikkels. Dus bijvoorbeeld even naar een theatervoorstelling gaan, wie voor mij jarenlang onmogelijk. Een no-go. Ja, want om eerst al door die foyer te komen voordat je in de zeel bent, dan had je al supervolle prikkels te verwerken. Dus het wie eigenlijk, en voordat die voorstelling dan begint, ben je al kapot. Hè? Dus het wie bijna van mij ondwanlijk om even naar een theater te kennen. Dus mijn doelstelling met deze voorstelling, wie net samen een mooie voorstelling meidje, maar ik wil graag dat er meer bewustheid komt over wat is prikkeling en hoe is het om mijn niet aangeboren hersenletsel te leven. En vandaar, het is dus een voorstelling die voor iedereen toegankelijk is, hè? Want in elk dorp is dit wel meest elkaar. Dus ik wil heel graag die dwarren wat iepen om daar meer verbinding in te creëren. Dat je het er eens even nog herkennen. Hoe is dat eigenlijk om daarmee te leven? En wat gaat er goed en wat gaat er minder? En wat zou helpen dat toch meer deelnemen is? Want ik denk dat voor mij wel heel belangrijk is. Dat ik voelde me toch heel erg onder de randen van de samenleving staan. En je wilt toch graag meedoen. Dus hoe kun je meer meedoen? Nou ja. Wat ik daar in bewerkstelligd had, waar ik zelf toch echt wel heel, heel dankbaar voor ben, is dat ik in een aantal Friese theaters in het dorpshuis een prikkelarme toegankelijkheid mogelijk maken ga. Dus wat houdt dat in de praktijk? Dat houdt in de praktijk dat je bijvoorbeeld bij de Lawaai of bij het Posthuistheater naar een voorstelling ging kunnen, onder naar onze voorstelling, dat je dus net door die drokken, je bestellen is maar een apart kaartje en dan kiest via de artiesteningang, wees rustig begeleid, toch iemand die mij neemt, dan slaat dat hele deel al oor. Onze voorstelling houdt er rekening mee dat er net niet keiloerde muziek is. Of dat er, dan ben ik wel tjink aan bij voorstellingen, dat er op buizen slijm wordt. En dan stinkt, oh meneer. Of dat het niet is, ga ik wel eens voorstellingen mee maken doen. Misschien denk ik wel dat er niet is ontzettende TL-knipperlichten in is on uit het niks. Om het publiek mee te krijgen. Ja, natuurlijk. precies. Ja. Dat het niet is ontzettende felle lampen, heel hut in die gezicht. Dat normale mensen, ik neem nou normale mensen, maar mensen die heel les van hun hersens, ik al denken, wow, dat is voor mensen mij niet aangeboren hersenletsel natuurlijk net het waan. Die lezen er met DNA. Dus we gaan een voorstelling waarin stukken vreemde, hele heftige dingen net in is die om mijn kont slagen. Nou, dat was dus echt hoe denken. Ja, of bijvoorbeeld een spiegel op het toneel waar de hele tijd lucht in weerkaatst. Dat kan heel irritant wezen. Dus in deze voorstelling, het is een gewone voorstelling, wat ik voor iedereen mooi is, een mooi verhaal is om te volgen. Maar er zit geen, dat wordt toch makkers net die en dan meestal maar niet aangeboren hersenletsel te plegen. Maar die weten dat gewoon net. En ik weet het toevallig wel. Ja. Dus ik kan het mij nemen in de voorstelling. Dus de kistbuurse voorstelling komen en dan is het nog steeds voor iedereen wat kun je willen en wat kun je net horen. Maar dat soort dingen kun je in ieder geval vermijden. En dat is het
via een achter. Bijvoorbeeld bij Dwarpshoes in Wijnjewoud. Wijnjewoud doen ze dat ook nou, hè, voor onze voorstelling. Kies mooi via de achtergang erin. Hoe net door de drokte, door de meesken. En dan wordt even apart rustig begeleid. Dat is op een hele rustige manier fijn naar binnen kist. Nou, en van mijn voorstelling bestiert dit nergens in Friesland. En nou we deze voorstelling hebben, is het er wel. Nou, dat is toch wel iets wat dat vind ik echt fantastisch. Ontwikkelers krijgt even in de periode nog net 100% mee die hier. Maar wie dat ik zo'n moment dat er even uitbrekken moest dus. Maar het schreeuwen en het ontwikkelen van deze voorstelling, dat wie nog op een moment in het begin, dat is nog net helemaal waarom wie is. Nee, dat klopt. En dan wij hebben de kracht bij hel om dat toch te doen. Ja, vreemd, hè? Ja. Ja. Nou ja, ik weet het, maar ik ben alleen maar blij van die man. Ja, ik weet het zelf echt net. Je moest er dus uitbreken. Ja. Of doorheen, of weet ik veel. Ja, ik weet net. Dat leeft dan in mij. Ja. En dan denk ik, wat ben mijn mogelijkheden? Hoe kan ik het dan... Dit vind ik dus belangrijk. Ik weet dit. Ik ben... Jos zei bijvoorbeeld, Jimmy, wat fantastisch dat is dit dorst. Want toen ben je de enige die dit verhaal vertellen kan. Ja. En toen dacht ik, zo werkt dat dus. Dat is net iets West-verkiest. Ik vertel even het verhaal net. Ik weet er even niks van hoor. Maar ik ben de enige die dat verhaal hier in Friesland op die manier op dit moment vertellen kan. Dus ik viel dat dan ergens toch, dat ik denk, laat ik dat dan echt maar doen. Ja. En wat het mezelf brengt, is toch ook weer uitdagingen. Wat ik weer helpt. Gist weer dingen on. Ik denk dat het uiteindelijk me wel helpt om altijd in beweging te blijven. Dus ja, dat dit dan sageert. Soms heb ik het gevoel dat het je dan ook maar gewoon hoe komt. En dat ik dat dan maar gewoon volg. En gewoon doen dus. Gewoon doen. Ja, soms was ik net bij alles stilstaan. En ik verzamel nu, als ik denk, nou, wat ken ik wel, wat ken ik net, dan vreeg ik meestal was me helpen. Dat is wel iets wat ik echt leert in dit proces, dat het om hulp vrij is en dat die hulp druk is. Ja. Dus op productioneel niveau, Ruud helpt me, maar er binnen geweldige spelers, hè? Nienke Hegen, Wiebo Smits, Romke Gabedraaier, die gaan het spelen, dus die helpen me om dat verhaal te vertellen. Ik hoef dat dus net alleenig te doen. Nee. En dat zit ik in dit stuk, qua verhaallijn, gaat het er heel erg over, dat ik al, hoe komt je iets heel slims, het hoeft net altijd alleen nog maar slim te wezen. Er zit ik hoop en jocht en leefde in zo'n verhaal. Dus dat zit er ook heel erg in. Het is het is ook een levensverhaal dus. Ja. Hoe hoop, hoe jocht. Een levensverhaal. Ja. En hoe moed houden. Ja. Het eindigt... Nee, maar geen cliffhanger. Nee, nog geen cliffhangers. Nee. Einde onbekend. Ja. Einde onbekend. Einde onbekend. Maar het is wel een bekrachtigend stik. Het is net oer... Ach, nou, is toch ik al hier sneu. Ja. Nee, want zo viel ik mijn eigen verhaal ik net. Het is een meerlagig verhaal. Wat je in jezelf echt zien komen. Dat je denkt, het is net alleen dit of dat. Maar het meeste wat ik eruit helle ha, is toch altijd weer omkomen in het hart. En bij de leefde. En bij je together doen. En ik denk dat we dat... In deze tijd ik wel broeken kennen, dat gevoel. Mooi, prachtig. Première, februari volgens mij? 16 februari in het Posthuistheater in Heerenveen. Dus een reguliere vaststelling voor iedereen mooi op te wezen. Maar als je denkt, ik ga heel snel les van prikkels, dan is het tangonkelijk. En daarna het land door. Nou, eerst Friesland, maar ik kreeg al vragen. Oh, nou, we vinden dit wel een heel mooi... Bijvoorbeeld meesken uit Drenthe, die spelen hier met in het Nederlands. Want wie wil het eigenlijk? Ik wil graag zien. Waar wit? Ja, eerst dit maar even. Eerst dit maar even. Ja. Wauw, jeetje. Nou, wat een verhaal. En druk met het programma. Straalswer. Hier word je wel blij van. Nou. Absoluut. Zullen we nog hier een muziekje ervan? Ja. Debussy. Maar eens even uitlezen. Wat voor stuk geven we van deze fantastische componist overigens? Ja. Welke geven we eraan? Ja, nou, zus, doe het even. Hoe staat het er? Sweets Bergamask, Claire de Lune. Hier zit een hele serie. Ja, daarom zeg ik, zus, doe het even. Lang, Debussy, Sweets Bergamask en Claire de Lune. Ja, daar hok ik bij. Ja, Debussy is natuurlijk een componist, maar die is al lang bij me, om het zo maar te zeggen. En ik denk dat ik er al een eerst zie en luister. Ik in de tijd dat ik toerde met Mata Hari, als ik me dan opmaak, dan hier ik heel graag Debussy hoor, omdat het een soort... Ja, ik vind het hele treerstrieken muziek. Ja, dus, gewoon mooi. Ja, gewoon mooi. Ja. Gewoon ontspannend. Nou, we draaien mij een heel plezier. Dankjewel. Doe ik bedankt. En succes met alles. Dankjewel.